Ja, dit wordt zo ferm weggestemd, ja, dat je echt het gevoel hebt dat we weer helemaal terug bij af zijn. Het geeft heel goed aan wat de Britten niet willen, hè, de leden van het parlement. Het geeft niet aan wat ze wel willen. 2,5 jaar onderhandeld en Theresa May haalt slechts 1/3 van de stemmen. Dat betekent wat mij betreft concreet dat we nu met Theresa May gaan praten de komende dagen hoe we de Britten in de Europese Unie kunnen houden. Laten we het terugbrengen voor een keuze aan de mensen. Of dat nou met verkiezingen is of een tweede referendum, ja, dat maakt niet zo heel veel uit. Dit is toch het resultaat, laat me zeggen, van het Britse systeem. Namelijk de links tegen rechts, Labour tegen de Conservatives. It's now for the UK to tell us the next steps.